Nee, maar echt niet van... Nee. But the sun is coming, like. Met de koer. Ja, Alia, wij moeten aan de kant op. Het is echt... Weggooien. Die ketens nooit verborgen. Kom. Abana, Nizami. Ja, het is een super mooie plek uit waar je het speeltje op wilt gaan. Wat gaan zij doen? Sí, que por eso hay que quitarle el pasado. Why do you some story about? Ja, inderdaad. Ik ben nu... Ik moet naar met de koer. Maar ver is dat? Ja, Alia, wij moeten aan de kant op. Het is echt 10 minuten. Nee, maar echt niet van... Nee. Onward.
It's hot in you, bro. I swear. Weggooien. Die cake is nooit geboren. Was die ene nacht is gewoon al. Ja, het is zo fijn. But the sun is coming. Dat is wel logisch of zo, want we staan zien elkaar dan ook al jaren. Ja, dat is lekker! I really did think. I'm so happy. Ours. Ja, daarom. Kom. Ik vertrouw die kanten in Amsterdam. Ja, trouwens, de kanten zeker. Ik vind het nu al fijn om... Ja.
Jumper. Man, why can't life always be this easy? Cheap and مرة يعطيك هي أهم نقطة نزلتك بنقطة أنت كنت ما كنت أبدا نظامي. هلا بتراجع على bijna biraz uitslaan. Het is een super mooie plek uit waar je heel chill kon zitten. I'll take some. TG, c'est trop beau parce qu'il revient genre. Yeah, I would hope so. Yay!
Het is ook geen kleine jongen of zo, weet je. Hij weet precies waar hij mee bent. Mag ik even bij jullie aan tafel leegkleuren? No, they're not here. Ja, het is wel leuk voor Queria muito mergulhar. ik breng het al.